Mijn naam is Amy. We zijn hier vandaag op de paardenmelkerij in Oostburg. En onze pony's staan vandaag extra in de picture tijdens ons ponyfestival. Er is hier vandaag van alles te doen. We hebben pony's onder het zadel, pony's voor de kar en onze pony's worden gepimpt. Dus dat betekent dat ze lekker worden geborsteld en gekamd. Er worden vlechtjes in de haren gedaan. Eigenlijk is het bij ons zo dat het echt draait om de beleving. Dus om het daadwerkelijk bezig zijn met de pony's. Dus niet naar kijken van achter een raam, maar gewoon lekker rijden, kammen, borstelen. Gewoon heel veel ponyplezier vandaag. En waar kunnen de mensen de paardenmelkerij vinden? Aan de Brugse Vaart, nummer 12 in Oostburg, West-Vlaanderen. Krijgen jullie ook veel bezoekers uit België? Ja, relatief veel bezoekers uit België, maar vooral eigenlijk uit Duitsland. Ja, echte toeristen die ons vinden. Die zien de open dagen staan in de advertentiebladen en in de kranten. En die komen dan naar ons toe om onze paardenmelkerij te bezoeken. Wie zijn jullie? Ik ben Mara. Ik ben Quinty. En waar komen jullie vandaan? Ik kom uit Noordwijk in Zuid-Holland. En ik kom daar ook vandaan. En hoe komen jullie hier terecht? Ik ben met haar mee, omdat zij vroeg of ik mee wilde naar deze camping. En dat vond ik wel leuk. Zijn jullie hier met vakantie? Ja, ik kom hier al sinds mijn 4e. Dat is al best wel lang. En ik vind het een hele leuke camping. Wat vind je er vooral leuk aan? Ik denk dat iedereen zo gezellig is en de ponies. Ja, ik vind ook heel leuk dat er ponies zijn en dat alle mensen hier heel aardig zijn. En jullie staan hier op de camping, maar jullie helpen ook een beetje mee met de ponies. Wat doen jullie allemaal? Ik help met het melken veel en het ponyuurtje 's ochtends. Dan help ik met de ponies, met kleine kinderen. En ik help daar met de karren, zodat de ponies stil blijven staan, want anders lopen ze. En ik help ook met het ponyuurtje. Dat melken, hoe gaat dat in zijn werk? Het paard komt binnenlopen. Dan moet ik voer in de voerbak doen, zodat hij blijft stilstaan en eten. En dan moet ik een doekje aangeven, zodat ze de uiers kunnen schoonmaken. Dan gaan ze eerst met 2 dingen melken. Dan halen ze er eentje van 1 uier af. Dan gaat het veulen aan die uier drinken. En daarna gaat het veulen eerst weg. En dan gaat het grote paard weg. Dus de veulens mogen ook bij de moeder drinken? Ja, dat is eigenlijk altijd zo. Ook in de wei drinken ze bij hun moeder. En help je ook mee met het verzorgen van de ponies?
Ja, ik ben eigenlijk de hele dag gewoon in de stallen te vinden. Help ik met vegen, voeren, opruimen, met ponies naar de wei brengen en van de wei halen. En ja, ik help gewoon omdat ik het heel leuk vind. Wat vind je leuker, paarden of ponies? Daar kan ik niet uit kiezen. Ik vind het allebei helemaal geweldig. Ik ook. Ik vind ze allebei heel leuk. We rijden een rondje met Nestor. Het Belgisch trekpaard wordt ook wel een Brabants trekpaard genoemd, of een Brabander. En een Vlaams trekpaard, het kenmerkende daarvan is deze kleur. Dus dat is de voskleur. En dat is een beetje de rossige kleur met de blonde staart en de blonde manen. Ja. En u ziet dat ook wel eens bij handlingers. En dat is dezelfde